Goedenavond iedereen, beste genomineerden, jury, beste leden van de Raad van Bestuur van de Diamanten Kogel. Wanneer je iemand vertelt dat hij de kogel krijgt, is het meestal een reden tot angst en paniek, denk ik dan. Maar vanavond gaan we iemand daar heel blij mee maken. Namelijk de winnaar van de, zij het, fictieve Diamanten Kogel 2010. Onlangs vertelde ik Schepen Heilen dat ik een moord zou plegen om deze ontvangst te doen. Dames en heren, zover is het niet moeten komen. Schepen Heilen is ziek en ik zal vanavond graag de onrust op zijn plaats. Zoals gezegd, ik ben Schepen van Cultuur in het district Antwerpen. En het is mij genoegen jullie hier te ontvangen in deze prachtige trouwzaal, waar ik ook een deel van mijn functies doe. Ik maak hier mensen gelukkig door ze te huwen. Gelukkig althans, tenminste voor één dag, hoop ik dan. Diamanten Kogel, jullie al 8 jaar het beste, spannende, oorspronkelijk Nederlandstalige boek bekroond, vind ik persoonlijk een hele mooie prijs. Het genootschap van misdaadauteurs reikt hiermee jaarlijks een prijs uit die hoe langer hoe meer leeft. Getuige daarvan de al vermelde grote opkomst, ook uit Nederland, bij de bekendmaking van de genomineerden op de boekenbeurs. Het is allemaal de schuld van Sir Arthur Conan Doyle dat ik persoonlijk een boom voor het misdaadgenre kreeg. Het is sindsdien mijn favoriete lectuur op een zonnig strand. Of thuis bij mij vind je ook altijd een spannend boek dat, laat ik eerlijk zijn, toch wel mijn voorkeur wegdraagt boven die andere vaak verplichte lectuur. Het misdaadgenre bestrijkt veel terreinen. Zo schreef Henry Miller al dat de studie van misdaad begint met de kennis van onszelf. Dit jaar stel ik vast dat de 5 genomineerden allen hun inspiratie hebben gezocht in mijn werksfeer. Kunstcriminaliteit, een klassieke muziekliefhebber als inspecteur, een boek dat zich op en rond de Sintse voorsitueert, een kunstenaar-moordenaar die kunstzinnige sporen nalaat. Wel, dames en heren, ik ben er zeker van dat wanneer ik nog een paar jaar in het politieke wereldje vertoef, ik wellicht ook genoeg inspiratie zal hebben om een misdaadroman te schrijven. Hoewel, ik moet toegeven dat ik nu al meer of meer weet wie de schuldigen zullen zijn. Beste mensen, ik houd u minder lang in spanning dan de auteurs ons in hun boeken. Agatha Christie schreef al, misdaad loont wel, gelukkig. En de gelukkige winnaar van de Diamanten Kogel 2010 is een auteur die schrijft in een stijl die naadloos aansluit bij het milieu dat opgeroepen wordt en recht op het doel afgaat. Geen minutieuze beschrijvingen of psychologische uiteenzettingen. Geen cliffhangers of shock-effecten. Geen herhalingen van de stand van zaken in het lopende onderzoek. Het verhaal wordt zonder effectjagerij stevig in de hand gehouden. De Diamanten Kogel, de Vlaamse prijs voor het beste oorspronkelijk Nederlandstalige spannende boek, gaat naar Vrede Schoonheid van What's up?
that cherry tree stuff was bullshit. Bullshit. Let us step off.